Goedenavond, het is zaterdag 26 februari en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Verklede mensen, bier en feestmuziek. Het is weer carnaval zoals vanouds in het Ulehat. Bijna dan toch, want de optocht in Aardenburg mocht vanwege corona nog niet doorgaan. In plaats van een lange stoet praalwagens moesten de carnavalvierders zelf aan de wandel. Op verschillende plekken stonden carnavalsverenigingen met hun creaties. Het is anders, het is ook een eerste keer voor ons, maar het is wel een leuke opzet en we maken er gewoon het beste van. Ik mis alleen wel jullie outfit. Ja, maar overdag moet je niet verkleed, want dan is het zelfs al vies. Maar ondanks dat de stoet niet door kon gaan, zijn de carnavalvierders vooral blij dat het feesten wel weer gewoon kan. Het is een hele verademing dat we weer los mogen gaan. De straat was onvoorstelbaar. Ja, het zat afgeladen vol, gezellig, echt de sfeer zoals het vroeger was. Enorm in Aardenburg, dat is 5 dagen feest vieren en dit hebben we echt gemist. Ja, wat is het dan wat u mist? Gewoon de gezelligheid, de samenhorigheid, het feest vieren, iedereen hoort erbij en dat is carnaval. De draaibrug van Sluiskil is bijna de hele maand maart buiten bedrijf. De brug wordt gerenoveerd en klaargemaakt om voortaan op afstand bediend te worden. Omdat we daarmee vlottere doorvaart kunnen garanderen, de scheepvaart beter kunnen begeleiden over het kanaal Gent-Terneuzen. Om de werkzaamheden zo kort mogelijk te laten duren is behoorlijk wat voorwerk gedaan. We hebben verlichting geplaatst, we hebben al nieuwe camera's geplaatst, we hebben kabeling aangebracht. Dus alle dingen die we al op voorhand hebben kunnen doen, hebben we ook netjes gedaan. Automobilisten moeten tijdens de werkzaamheden omrijden via de Sluiskiltunnel. Fietsers kunnen dagelijks gebruik maken van het pontje Sluiskil. Voor de scheepvaart en de treinen zijn andere afspraken gemaakt. Bij Sluiskil staat de brug zometeen 1 week open. En daarna gaat hij een aantal keren dicht, een aantal uren, om treinverkeer te laten passeren. En op dat moment is de scheepvaart gestremd. De werkzaamheden starten op 1 maart en duren tot en met 29 maart. De normale situatie kan ik nauwelijks nog eigenlijk verwoorden, omdat er dusdanig veel weg is dat het bizar is nu. Het Banjaardstrand in Kamperland heeft er wel eens beter uitgezien. Door de stormen van de afgelopen maand is er enorm veel zand weggeslagen. Tot frustratie van Frank van Halst, die het strand exploiteert. Corrie was voornamelijk degene die het veroorzaakte. En daarna de storm van afgelopen zondag op maandag. Ik denk dat er ongeveer 1 meter of 10 van de duin is afgekalfd. Normaal gesproken staan hier ook gewoon strandhuisjes. En als het strand zou houden, dan wordt dat moeilijk. Maar waarom kunnen die strandhuisjes hier dan niet staan? Nou ja, puur en alleen om het feit dat er gewoon heel veel hoogte van het strand is weggenomen. Dus bij een normaal getijde van 1 meter of 2 boven NAP zal het water nu al tegen de duinvoet aankomen te staan. Waardoor de strandhuisjes natuurlijk in een mum van tijd weg zullen spoelen. Daarnaast is de situatie ook nog eens gevaarlijk. Ik denk nu bij een hoge waterstand en je loopt daar op het duin en je glijdt naar beneden. Ik denk dat de gevolgen dan niet overzien zijn. Dus er moet snel iets gebeuren. Er moet snel actie ondernomen worden, ja. Van Halst gaat samen met de gemeente Noord-Beveland aan de slag om het zand te verplaatsen, zodat de strandhuisjes toch naar het strand kunnen en het weer veilig begaanbaar is. In coronatijd een nieuwe baan aannemen in de cultuursector. Dan heb je in ieder geval lef. Simone Kort is sinds een maand directeur van Podium Het Beest in Goes. En amper begonnen aan haar nieuwe baan zijn de coronamaatregelen versoepeld en kon ze meteen vol aan de bak. Zeker als je natuurlijk net begint en komt uit een hele zware coronatijd, dan is het heel fijn om nu weer volledig van start te kunnen. En ik merk dat er in Goes ook echt een levendig cultureel klimaat is en heel veel zin om allerlei dingen te ondernemen. Dus daar sta ik voor open. Vanaf dit weekend is er weer een volle programmering bij het beest. En dat maakt het werk in deze branche wel een stuk leuker. Ik vind het sowieso heel erg leuk omdat je altijd in een uitgaansomgeving bent. Dus mensen gaan daar voor hun plezier naartoe. En ik vind dat cultuur gewoon je wereld een stukje mooier maakt. En de nieuwe directeur heeft de tij mee. Er staat een uitgebreid programma met nieuwe films en concerten op de planning. En artiesten staan te trappelen om te komen spelen. In mei start het beest ook nog een DJ-school voor jongeren die hun eigen muziekstijl willen ontdekken. Goes, spelend in de rode shirts, ontvangt Dovo,
ploeg uit Veenendaal die zo goed in vorm is de laatste weken. 3 van de 5 duels won Dovo. Maar het is toch echt Goes dat hier op voorsprong komt. Na iets meer dan 20 minuten spelen is het Silvio Hagen die zijn 5e van het seizoen maakt. En Goes daarmee op een voorsprong brengt die de ploeg lang niet gehad heeft. Want nog altijd zegeloos in de 3e divisie Goes. Maar hier in de tweede helft lijkt Huip van Hekken op jacht naar de 2-0. Wordt dan als een shirtje getrokken door verdediger Rebergen van Dovo. En die heeft al geel en kan dus gaan inrukken. En dan is Goes wel heel dicht bij de eerste overwinning van het seizoen. Want Gianni Tibos, de middenvelder, bekend op zijn goede trap, gaat dan achter de bal staan. En schiet de bal schitterend binnen. Doelman Vrolijk van Dovo is kansloos. En wat vieren ze een feestje daar bij Goes. Want met nog een paar minuten op de klok lijkt de eerste overwinning ze die meer te kunnen ontgaan. En het is afgelopen. Goes, 2 jaar geen overwinning in de 3e divisie. Boekt hier een 2-0 zege op Dovo. We begonnen vandaag met een koude start nadat vannacht minimumtemperaturen tussen 0 en min 1 graden werden bereikt. Met daarbij landinwaarts wat nevel en mistvelden. Maar in de loop van de ochtend en ook vanmiddag kregen we juist een voorproefje van de lente en werd het rond 9 à 10 graden met stralend weer. Vanavond en vannacht houden we helder weer met weinig wind en de minimumtemperaturen komen opnieuw te liggen tussen min 1 tot plus 2 graden. Morgen wordt het ook weer een zonnige dag met dan maximumtemperaturen rond 10 graden en een matige zuidoostenwind. Vervolgens trekt het hoge drukgebied wat verantwoordelijk is voor dit mooie weer op maandag verder naar het oosten. En hierdoor komen er wat veranderingen. Op maandag is het nog wel droog met wat vaker bewolking. En dinsdag wordt dan een bewolkte dag met regen en motregen. Op woensdag moet het dan weer droog worden en op donderdag komt de zon terug. De temperaturen liggen maandag rond 11 graden en dinsdag tot en met donderdag wordt het ongeveer 9 à 10 graden. En tot zover voor vandaag. Straks ben ik uiteraard nog bij u terug met Zeeland de Week, dus graag tot zo.